De muziek is uit. De eerste plaats van harte welkom hier op onze medewerkersavond bij Club Maris. Medewerkersavond die al een tijdje geleden gepland was, maar door de corona mocht het niet doorgaan. Maar gelukkig kregen we dinsdag te horen van alles kan gewoon aanstaande vrijdag doorgaan. Want het is een bijzondere avond voor ons. We bestaan 25 jaar als omroep zijnde. En die willen we niet zomaar voorbij laten gaan. Dus met andere woorden, jongens, maak er een leuke avond van. Maar voordat we dat doen, wil ik nog even aandacht vragen voor het geval dat onze burgemeester is uitgenodigd voor iets bijzonders. En de burgemeester die komt alleen maar als er iets bijzonders is natuurlijk. Dus dat is geen probleem. Maar burgemeester, van harte welkom. En aan u eigenlijk de belangrijke taak om iets te doen. Heb je ook iets specifieks in gedachten wat ik moet gaan doen? Ik heb u gisteravond gehoord, dus u kan... aan u. Ja. Zullen we even kijken of het geluid goed is? Zo. Dat was bijna een bedrijfsongeval. We gaan even soundchecken, dat zijn jullie wel gewend, hè? Even kijken, de camera klaar, alles loopt. Het is wel heel spannend. Ik had het ook wel een beetje verwacht, want ik denk, ja, optreden bij de omroep, dat is natuurlijk vragen om moeilijkheden. Want alles wordt vastgelegd voor de eeuwigheid, dames en heren. Maar jullie voorzitter zei het al. Omroep Castricum, 25 jaar. Nou is het normaal gesproken zo dat een burgemeester eigenlijk alleen maar komt bij 100-jarigen of bij 60-jarige bruidsparen. Voor jullie maak ik graag een uitzondering. Want ik vond 25 jaar waarin... ik maak daar nu inmiddels een jaar of 10 deel van uit. We komen elkaar gewoon regelmatig tegen bij allerlei evenementen en gebeurtenissen. Dus daarom vond ik het wel heel mooi om hier vanavond te zijn en met jullie stil te staan bij het 25, bijna 26 hè, is het. Bijna 26 jaar bestaan van de omroep. En er is natuurlijk heel veel gebeurd bij jullie de afgelopen 25 jaar. Jullie zijn begonnen met relatief weinig, vooral gericht op de radio. En uiteindelijk, is het geluid goed nog steeds? Ja, Ilona zei nog, let nou goed op het geluid. Dus er is heel veel gebeurd. Jullie hebben natuurlijk begonnen met echt alleen de omroep. Daar is natuurlijk inmiddels de tv bijgekomen. Maar ook natuurlijk de website en alle andere media waar we tegenwoordig mee te maken hebben. Dus jullie hebben een geweldige ontwikkeling doorgemaakt met elkaar. En wat ik daar buitengewoon bijzonder aan vind, is dat jullie dat eigenlijk doen met alleen maar vrijwilligers. Ja, absoluut. Iedereen is gewoon vrijwillig betrokken. En of ik nou door de week kom of in het weekend, er is altijd koffie. Er is altijd gezelligheid. De afgelopen periode was het best hier en daar even improviseren vanwege corona met de anderhalve meter. Past dat wel bij Couleur Lokaal aan de tafel of past dat niet? Doen we het na elkaar? Dus dat was de ene kant van de medaille. Het is ook leuk om Tom een keer in het echt te zien. Want we hebben een innige band opgebouwd de afgelopen jaar. Door in ieder geval 15 keer achter elkaar, elke zaterdag met elkaar te spreken over corona en alles wat ermee samenhangt. Maar dat geeft wat mij betreft ook gelijk de belangrijkheid aan. Want wat je ziet is, er gebeurt ook heel veel in de landen, maar ook wat er lokaal gebeurt, dat houdt ons echt bezig. En op deze manier leveren jullie een ontzettend belangrijke bijdrage om het nieuws van wat lokaal is, ook lokaal te brengen. Lokaal te belichten en te laten zien wat er gebeurt in onze gemeente, in onze verschillende kernen qua activiteiten. Of het dan gaat over sport, of het gaat over politiek. Jullie verslaan het, of jullie, de laatste keer met de gemeenteraadsverkiezing hebben jullie ook het slotdebat georganiseerd. En dat staat nu ook weer op het programma, heb ik begrepen. Dus er is een ongelofelijke plek voor jullie ontstaan, die jullie met veel verve op een hele mooie en goede manier invullen. En dat is eigenlijk de belangrijkste reden dat ik hier vanavond ben, om jullie dat te vertellen. Jullie van harte te feliciteren met 25 jaar. Een zilveren jubileum. En ik hoop natuurlijk dat daar nog heel veel jaren bij komen.
in goede gezondheid, met elkaar. En hou wat mij betreft ook die saamhorigheid vast. Want dat is wel iets wat jullie ontzettend siert. En wat volgens mij een van de drijvende krachten is achter het bestaan van Omroep Castricum. Dus dat is eigenlijk de start. Want ik heb ook nog wat een paar andere dingen die we vanavond met elkaar gaan doen. Volgens mij, jullie hebben een prachtig programma bedacht. Ik ga al even Ilona op het podium vragen, want die heeft ook een hele mooie ambtsketen om. Dat hebben jullie al gezien. Ilona komt er ook even bij en dat geldt. En ik zou het ook leuk vinden als het bestuur even naast mij kwam staan en de programma raad. Ik ben een loco-burgemeester. Dus ik heb een nieuwe loco-burgemeester, een loco-burgemeester voor één avond. Komen jullie er ook even bij? Waar is de rest? Waar is de, kijk, even de andere. In de redactie. Niet zo bescheiden. We maken hem even los. Kijk, dan wordt het toch weer een ander geluid. Ja, daar staan we dan met z'n allen. Gelukkig heeft iedereen een QR-code. En hoeven we ons niks aan te trekken van de anderhalve meter. Maar Ilona, jij kom jou natuurlijk regelmatig tegen. En dan ga je me altijd hele moeilijke vragen stellen. Ja. Waar ik me dan, dan. Dus ik dacht, hoe ga ik dit aanpakken of zo? Nee, maar wat vind jij nou zo leuk om aan het werken bij Omroep Castricum? Oh jee. Je mag zelf de microfoon vasthouden voor deze keer. Ik heb niet de vraag van tevoren doorgekregen, zoals de burgemeester soms wel krijgt. Maar behalve bij de Sinterklaas, hè. Nou ja, wat ik zo leuk vind is dat we gewoon één groot team zijn. En nou ja, zoals u al zei, allemaal vrijwilliger zijn. We hebben een hele goede voorzitter, Tino, hè, die de zaak hier draaiende houdt. We hebben heel veel mensen die hier gewoon echt best wel heel lang bij de omroep zijn. Waar hebben we Jan? Jan, kom er even bij. Jan, die is al 25 jaar, heeft hij een radioprogramma. En is onze, ja, wij zeiden thuis vroeger van we hebben een 1001 dingen doekje. Nou, dat is Jan ook. De duizendpoot van de omroep en de commerciële man. En Jan is ook nog hoofdredacteur geweest een tijdje, toch? Ja. Begrijp ik. Over hoofdredacteur gesproken, Sander. Kom even erbij. Sander hoort niet meer bij de redactieraad, maar eigenlijk toch wel. Sander is ook jarenlang onze hoofdredacteur geweest en een paar jaar geleden ermee gestopt. Ja. Verkiezingen gaan we straks weer doen. Het slotdebat gaat Sander leiden. Met Peter natuurlijk, maar we hebben het nu over jou, Sander. Okay. Sander die doet de presentatie van Kleur Lokaal. En we gaan de Sint weer in de studio ontvangen voor de radio. Dus kortom, genoeg te doen inderdaad. Altijd genoeg te doen. We hebben een kleine verrassing. We hebben 25 jaar omroep. En er zijn aardig wat mensen de revue gepasseerd de afgelopen 25 jaar. En we hebben een paar mensen bereid gevonden om even langs te komen die de afgelopen 25 jaar bij de omroep zijn geweest. Dus ik heb een assistent, Jolanda en Paul. Die gaan even die mensen naar binnen halen. Tadada. Ik hoop dat jullie ze herkennen. Ik hoop dat jullie ze herkennen, want anders hebben we een probleem. Gaat u maar door. Komt u maar. Er zijn heel weinig te gast geweest, hoor. Maar ik hoop wel dat het herkend wordt. We hebben de familie van Sander, vader, moeder, vriend. We hebben familie van Jan, vrouw, dochter. We gaan naar Ibiza, Jan, vanavond. Nou, ik ga straks aan de drank, want ik ben helemaal... Nee. En we hebben nog meer familie. We hebben ook de familie van Tino... Tino, herken je ze nog, je familie? Nou, Tino is denk ik het meest verrast van allemaal.
Want Tino zat in het complot en die dacht, die andere weet van niks. Maar Tino dus ook niet. Ik wil het aan de burgemeester overgeven om deze drie mensen... En als het goed is hebben we ook nog een lokale burgemeester van... Ja, er zijn er nu drie. Ja, ik ben bang dat ik nu gedegradeerd ben dan. Ik laat het aan de professionals over. Ik ga het gezellig van je overnemen. Even kijken, misschien is het... jullie mogen wat mij betreft hier blijven staan als je dat prettig vindt. Maar het is misschien ook handig om een beetje naar... Dan hoef ik niet in mijn achteruitkijkspiegel te kijken. Ja, naast mij staat een collega van mij, Wim Bijnam. En dat ga ik straks allemaal uitleggen. Dat komt allemaal vanzelf aan de orde. Wij gaan gewoon een leuk vervolg geven aan deze avond. Maar voordat het feest echt losbarst, gaan we toch nog een paar andere dingen doen. En dat betekent het volgende. Ik begin weer even opnieuw, want er zijn nu heel veel mensen bijgekomen. Dus we doen net alsof we het voorgaande deel niet hebben gehad, zou ik maar zeggen. Dames en heren, jongens en meisjes, beste aanwezigen. Media. We hebben er allemaal dagelijks mee te maken. 'S Avonds staat in vele huishoudens na het eten de televisie aan. Dat is al jaren de gewoonte en dat zal nog zeker een flinke tijd zo blijven. Het NOS 8 uur journaal van zondagavond is vaak het best bekeken programma van de tv-week. En overdag heeft iedereen zo'n beetje zijn eigen nieuwsvoorziening op zak. In de vorm van een mobiele telefoon. Dat was er 25 jaar geleden nog niet. En daarop kijken de mensen nu naar nu.nl of nos.nl. Ze halen hun nieuws van Facebook. Hoewel je bij dat woord nieuws van Facebook wel verschillende interpretaties kan hebben. Of ze kijken naar de uitgebreidere reportages op YouTube. De media en het nieuws zijn 24 uur per dag... en overal beschikbaar voor iedereen. De media zijn allemaal aanwezig, altijd in de buurt... en ze kennen een grote intensiteit. We hoeven maar te kijken naar de huidige tijd. Met vereende krachten is die overeind gebleven. Grote intensiteit, ik zei het al, zeker ook als je kijkt naar de huidige periode... die we met corona te maken hebben, het nieuws wordt echt enorm gevolgd. En media zijn in verschillende categorieën. Je hebt natuurlijk de buitenlandse, zoals CNN, BBC World, de New York Times. In ons eigen land beschikken we op nationaal niveau over diverse dagbladen, Radio 1, Hart van Nederland, om eens wat varianten te noemen. Op regionaal niveau NH Nieuws, Noord-Hollands Dagblad. En op ons eigen lokale niveau zijn we goed toegerust met onze eigen kranten, de Kastikumer, het Nieuwsblad van Kastikum en de Omroep. Omroep Kastikum. En in de media werken mensen die met hart en ziel voor hun werk staan. En het maakt niet uit of ze bij CNN aan het werk zijn of bij de Omroep Kastikum. De mensen die daar werken willen mooie reportages maken. Ik heb daar net in mijn inleiding ook al wat over gezegd. Mooie reportages maken, beeld, geluid. Ze willen hun medemens van nieuws voorzien. En ze willen mensen achtergronden verschaffen bij de ontwikkelingen van alle dag. En vandaag hier in Kastikum gaan we het zo hebben over drie bijzondere mensen die alle drie hun hart aan de media hebben verpand. Ze hebben alle drie op hun eigen manier en met eigen inbreng een grote bijdrage geleverd aan de professionalisering van de nieuwsvoorziening en de vervolmaking van human interest op lokaal niveau. En bij de lokale omroep en zijn plek in het dorp... springen een aantal zaken in het oog. Zo hebben we bijvoorbeeld meegemaakt de verhuizing naar het nieuwe pand. Ik kan me nog een aantal keer herinneren dat ik gezellig bij het toonbeeld op zolder kwam. Leuke interviews heb gehad overigens, daar heb ik niks te nadeel van. Maar als je dan nu in het huidige pand ontvangen wordt en geïnterviewd wordt... dat is toch wel een wereld van verschil, zullen we maar zeggen. Maar de sfeer, en dat vind ik wel knap, de sfeer is gebleven. De gezelligheid en het kopje koffie, dat is er nog steeds.
En dat is jullie gelukt. En hebben jullie ook met z'n drieën een hele belangrijke bijdrage aangeleverd. En in deze nieuwe omgeving wordt er met enorme professionaliteit gewerkt. Dat zie je uiteindelijk aan de eindproducten van de omroep, radio, televisie en de internetcontent, niet te vergeten. Dat staat als een huis. Ik heb al gezegd, een aantal keren ben ik ook zelf wezen kijken en dan valt het me gewoon iedere keer weer op. De gezelligheid, maar ook de professionaliteit en de manier waarop je dat met elkaar doen. Met deze drie heren naast mij. Die zo mooi onder het gouden 25 staan. De relatie tussen Omroep Castricum en de gemeente is zonder meer goed te noemen. We komen elkaar geregeld tegen. We komen bij elkaar over de vloer. We weten wie we zijn en we weten waar we voor elkaar, hoe we bij elkaar kunnen helpen. De omroep verslaat inmiddels de gemeenteraadsvergaderingen, commissievergaderingen via alle reguliere media. Tegenwoordig ook via de tv sinds van de zomer. Kortom, er zijn genoeg mogelijkheden om dat met elkaar te kunnen doen. Daarnaast maken we natuurlijk ook bijzondere uitzendingen over bijvoorbeeld de nieuwjaarsbijeenkomst, corona, kerst, 4 mei, 5 mei, Koningsdag. En zeker ook de afgelopen periode met corona waren dat altijd weer hele bijzondere momenten en konden we toch op gepaste wijze aandacht vragen voor deze festiviteiten. Bij alle belangrijke gelegenheden voor het dorp is de stichting Omroep Castricum vertegenwoordigd. Door op die manier te werk te gaan, blijven onze inwoners goed geïnformeerd over het nieuws in de gemeente. En dat is een groot goed. Dames en heren, drie mannen, de drie musketiers zou je ook nog kunnen zeggen. En ja, je moet altijd met één beginnen. En dan begin ik maar even met Jan. Kom maar even een beetje naast me staan, Jan. Dan ben je even... wij kennen elkaar. Ja, we kennen elkaar. Daar ga ik ook nog iets over vertellen, hoor. Niet te veel. Ja, precies. Ja, in dit geval wel. Meestal dan komt Jan met de microfoon aanzetten en dan gaat hij me alle vragen stellen. En nu mag ik het even lekker zelf doen. Beste meneer Uiterwijk, zo staat het erboven. Beter, beste Jan. Dat mag ik inmiddels wel zeggen, want we kennen elkaar maar al te goed. Onze paden kruisen elkaar met enige regelmaat. En als ik me goed herinner, begon dat met fotografie. Want jij was degene die vaak foto's maakte bij de huwelijksjubilea. En ik kwam daar als burgemeester om de gehuwden te feliciteren en om met hen te praten over het huwelijkse leven. En jij was present met je camera om de gehuwden op de gevoelige plaat vast te leggen. En samen zijn we zo heel wat huwelijken afgegaan. Ik heb ze niet... Ja, dat is ook nog wel een dingetje. Wisselende kwaliteit ook. Klopt. Nou goed, dat terzijde. Samen hebben we zo heel veel huwelijken gedaan in ieder geval. En jij hebt altijd hele mooie foto's gemaakt. Het was altijd heel gezellig. En wat ook leuk was, je was ook oprecht geïnteresseerd in de mensen. Wat ze deden en hoe het allemaal zo kwam. Dat leidt ook soms zelfs tot inspiratie, dames en heren. Te horen hoe mensen het 60 jaar met elkaar volhouden. Maar er is meer, Jan. Tips. Ja, precies. Tips. Veel meer dat er over de afgelopen jaren van je professionele en vrijwilligersleven te vertellen valt. Ik maak een opsomming en een dwarsdoorsnede van allerlei wetenswaardigheden van de afgelopen jaren van jouw vrijwilligerswerk. Ja. Tot 9 jaar geleden was je werkzaam bij Hot Networks in Haarlem. In 2012 ging je daar met pensioen. Toen je nog werkte, ben je begonnen als vrijwilliger bij de Stichting Omroep Castricum. Onze eigen lokale omroep, die ik net al aan bod heb laten komen in mijn algemene verhaal. Van 1996 tot heden, dus maar liefst 25 jaar, ben je actief als presentator van het wekelijkse radioprogramma The Flashback Show. Klopt het allemaal een beetje? Ja, dat is wel mooi. Dat is altijd fijn om te constateren. Naast presentator ben je ook DJ van het programma en onderhoud je contacten met de hulpdiensten om het nieuws van de afgelopen week door te nemen. Een succesvolle formule. Van 1998 tot 2004 ben je hoofdredacteur geweest bij de omroep. En vanaf het laatste jaar tot op dit moment ben je commercieel medewerker. Dat houdt in... Dat is wel een mooie titel, toch? Deftig, ja. Ik weet niet of het op je visitekaartje staat. Maar... Dat houdt in dat je in ieder geval de reclames voor de omroep binnenhaalt. Voor alle media. Zowel voor de radio, als voor de tv, als voor de website. In 2004 ben je begonnen als ondersteuner van het bestuur. En in die rol draag je zorg voor een soepele gang van zaken binnen het bestuur. Je woont alle bestuursvergaderingen bij. En je zorgt ervoor dat alle agendapunten
opvolging krijgen. En vanuit de gemeente weet ik dat al die vergaderingen voorbereiden niet zo... Dat is geen sinecure, Jan. Dus complimenten daarvoor. Lastig, ja. Een jaar later, in 2005, ben je lid geworden van de redactieraad. En dat ben je nog steeds. Vanuit deze functie verzorg je het nieuws op de website. Je fungeert als verslaggever. Je beheert de telefoon en de postbus van de studio. En je maakt de studio schoon. Nou, duizend dingen doe ik je. Ik had het eigenlijk in 1-2 woorden kunnen zeggen. Een grote verscheidenheid dus aan werkzaamheden. Gaan we nog iets verder terug in de tijd. Zelfs nog voor je aan het werk bent gegaan bij de omroep. Dan zien we nog op je cv staan dat je van 1992 tot 2002... dus 10 jaar lang scheidsrechter bent geweest bij de KNVB. Veel rood. Veel rood. Ook in die tijd al? Ja. Oh, oké. Okay. En als hekkensluiter. Dat is wel heel toepasselijk in dit verband. Want sinds 2015 ben je bij het natuur- en waterbedrijf PWN. Ons allen bekend, actief als de zogenaamde hekketeur. Dat is iemand die regelmatig de veeroosters controleert. En dat deed je tot 2019 in natuurgebied De Nolle. En daarna ben je nog enkele wandelroutes van dezelfde organisatie gaan controleren. Dus naast de binnenman in de studio van Omroep Castricum ben je dus ook een soort buitenman in de landerijen van PWN. Beste Jan, je wordt gekwalificeerd als iemand die zich geruime tijd ten bate van de samenleving heeft ingespannen of anderen heeft aangezet om zich in te spannen voor de samenleving. En bij de beoordeling van het voorstel zijn jouw activiteiten als vrijwilliger voor de lokale omroep in aanmerking genomen. En het is mij dan ook een eer en een genoegen om jou te mogen meedelen dat het Zijne Majesteit de Koning heeft behaagd om jou te benoemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. Dank u wel. Van harte gefeliciteerd. Mooi, ja. En in coronatijd gaat natuurlijk alles anders. Hè? Dus ook het opspelden mag niet. Althans, ik mag het niet zelf doen. Maar er zijn een paar mogelijkheden. We maken er altijd een soort multiple choice van. Meestal hangt een beetje van de kleding af. Meestal een jasje, kijk, een trui uittrekken en op tafel leggen en daar een speld in doen. Dat is misschien ook weer een beetje te veel. Maar het andere alternatief is dat iemand uit jouw huishouden het opspelt. Of ik overhandig hem jou. Nina. Dat is mijn dochter. Want dan gaan we, nou, dat mag. Dan gaan we even de speld. Even. Doe ik het wel goed? Doe ik het goed? Dat ik niet ouder. Je hebt niet de regie, Jan. Kijk, dit is hem geworden. Hij moet in ieder geval aan de linkerkant. Ja. Op het hart. Kijk, keurig. Heel professioneel. Van harte gefeliciteerd. En er horen ook nog mooie bloemen bij. En die wil ik aan je vrouw geven. Want het is altijd wel heel mooi dat in dit geval jij dit hebt kunnen doen. Maar dat is voor een belangrijk deel ook wel dankzij haar steun de afgelopen periode. En de ruimte die je hebt gekregen. Dus ook van harte gefeliciteerd. En met deze mooie bloemen. En ook een beetje bekroning op het werk. Gefeliciteerd. Dankjewel. Even kijken, dan gaan we naar meneer Klein. Tino. Beste Tino, net als voor Jan geldt, kennen wij ook elkaar al enige tijd. En dat maakt het opstellen van dit soort toespraken tot een redelijk overzichtelijke aangelegenheid. Want ja, we kennen elkaar, dus we weten een beetje wat we aan elkaar hebben. En we hebben daar wel aardige voorbeelden van bij. En volgens mij hebben we elkaar de allereerste keer ontmoet bij de gemeenteraadsvergadering. Inmiddels 10 jaar geleden. Toen was je commissielid. En dat ben je eigenlijk nog steeds. Gisteravond hebben we nog met elkaar gesproken in een aantal commissies. Heb je nog een bijdrage geleverd. Dus ook dat doe je nog. Bij alle activiteiten die je ook gedaan hebt. En waar ik er zo een aantal van ga noemen. Want niet alleen bij de gemeente kwamen we elkaar regelmatig tegen. Ook bij FC Castricum hebben we elkaar regelmatig ontmoet. En met elkaar te maken gehad. En natuurlijk bij de omroep. Waar je nu voorzitter van bent.
Hoe deze drie en nog andere vrijwilligersactiviteiten zich tot elkaar verhouden, zet ik in chronologische opsomming uiteen. Tino, je hebt lang voor de gemeente Castricum gewerkt. Volgens mij bij de afdeling Sociale Zaken, heet dat toen? Ja. Samen met Frans ten Klein nog, volgens mij. Ja. Ja. Ja, we hebben toch even wat speurwerk gedaan. Maar je bent in 2007 met pensioen gegaan. Dat is ook al enige tijd geleden. Tussendoor en ook daarna heb je gelukkig heel veel tijd besteed aan allerlei vrijwillige activiteiten. Een hele lange tijd, namelijk van 1980 tot 2018, ben je in verschillende rollen actief geweest voor FC Castricum. Je was daar voorzitter, je fungeerde als scheidsrechter. Dat is de band die je ook met Jan hebt waarschijnlijk. Hebben jullie nooit samen gefloten of zo? Tino was vaak grensrechter. Oké, okay, ja, ook belangrijk. De VAR, ja. De VAR avant la lettre waarschijnlijk dan. Je fungeerde als scheidsrechter, dat zei ik al, en je was voorzitter van de Club van 100 en je trad op als gastheer tijdens de thuiswedstrijden van de club. En toen je al een tijd bij de voetbalclub actief was, kwam je daar in 2000 terecht bij de stichting Omroep Castricum, dus ook inmiddels 21 jaar geleden. En daar ben je verantwoordelijk voor een goedlopende omroep. Dat gold in eerste instantie uitsluitend voor de radio. Daarna werd het natuurlijk ook inclusief tv en alle website-achtige activiteiten en social media die daarbij horen. En in je huidige rol als voorzitter moet je er toch wel voor zorgen dat al die vrijwilligers een beetje in het gareel blijven lopen, denk ik. 11 jaar later, in 2011, ik zei het al, kwam de tv erbij. Je stuurt de hoofdredacteur aan en de programmamakers. En je bent verantwoordelijk voor de werving van de reclamegelden. En volgens mij heb je ook een commercieel medewerker sinds vanavond erbij. Bovendien coördineer je de aanschaf van apparatuur en de huisvesting. Je gaat al geruime tijd mee bij de omroep. Tino, en je hebt in verschillende functies de groei van de omroep meegemaakt tot wat het nu is. Een professioneel, graag gezien en goed geïnformeerd mediabedrijf. En jij hebt daar een hele, hele belangrijke bijdrage aan geleverd. Beste Tino, in de beoordeling van het voorstel zijn jouw activiteiten als vrijwilliger voor de lokale media in aanmerking genomen. Je wordt daarbij gekwalificeerd als iemand die zich geruime tijd ten bate van de samenleving heeft ingespannen of anderen heeft aangezet om zich in te spannen voor de samenleving. Het is mij dan ook een eer en een genoegen om jou te mogen meedelen dat het Zijne Majesteit de Koning heeft behaagd om je te onderscheiden tot lid in de Orde van Oranje Nassau. Van harte gefeliciteerd. Met deze mooie onderscheiding. En ook voor jou geldt hetzelfde. Welke wordt het? Optie A, B of C? Ik heb er genoeg. Ik heb... Ja, hij is al open. Kijk, er komt een lampje bij. Ja, ik weet uit ervaring hoe ingewikkeld het is, hè, dat opspel. Dat is echt. Ik zie ook al aan de kwaliteit van de stof hoe ingewikkeld het wordt tegenwoordig. En dat valt bij een trui wel mee. Kan ik vertellen, dat jasje van Sander, dat wordt wel ingewikkelder. Maar goed, daar hebben we gelukkig andere krachten voor. Van harte gefeliciteerd en dan ook voor jou de bos bloemen. Zal ik die aan jouw partner geven? Ja? Kijk, ook meedelen in de feestvreugde en dank voor alles wat hij heeft kunnen doen ook. Hè? Van harte gefeliciteerd. Ja, we spreken elkaar zeker nog. Ja. Nee, ik ben nog niet weg. Ja, Sander. Daar sta je. Ja, jij hebt het voor elkaar gekregen om hier twee burgemeesters neer te zetten. Kom even bijstaan, Win. Dat is wat leuker. Jullie kennen elkaar denk ik niet, of wel? Nee. Maar je bent verhuisd, ja. De goede keuzes gemaakt. Ja. Nou ja, en dus we dachten van, we laten niks... we laten geen mogelijkheid onbenut. Dus we hebben gewoon de lokale burgemeester van Kocheland ingevlogen. En die wilde er heel graag bij zijn. En vanavond. Ik ga wel een paar dingen vertellen, want dat vond ik ook wel heel erg leuk.
Ik denk dat wij elkaar behoorlijk wat keren zijn tegengekomen de afgelopen periode. De afgelopen 10 jaar. En daarna neemt Winnes van mij over. Dus het is echt een act voor twee heren in dit geval. Of drie, het is maar net hoe je het bekijkt. Beste Sander, de wereld waarin jij actief bent is een wereld die bol staat van activiteiten. Het zal een argeloze toeschouwer die door jouw cv heen leest opvallen dat je een actieve duizendpoot bent. En niet alleen dat, je bent ook vernieuwend, betrokken en goed in het onderhouden van relaties. Je hebt een rijk geschakeerde loopbaan en die loopbaan loopt ook al heel erg lang. En wat een hoop mensen misschien niet weten, is dat je naast al die vrijwilligersactiviteiten ook nog gewoon een reguliere baan hebt. Dat is ook wel knap. Tussendoor, ja. Je bent namelijk ingenieur van beroep en als zodanig actief als ontwikkelingsmanager bij Botbouw, een groot bouwbedrijf in Heerhugowaard. Dat doe je volgens mij ook al heel lang, toch? Anderhalf jaar. Zondag lang. Ik dacht dat het langer was, maar voor zijn doen lang ook. Goed, ja. Ja, het wordt ook allemaal opgenomen, hè, dus het wordt allemaal weer nakijken. Maar de focus van vandaag ligt op jouw activiteiten als vrijwilliger. Bijvoorbeeld en als belangrijkste bij de Stichting Omroep Castricum. Die bestaat dit jaar een kwart eeuw en dat wordt uitgebreid gevierd. Jullie hadden natuurlijk een veel groter feest willen hebben vorig jaar, maar dat, vanwege corona kon het niet. Maar dit is denk ik een prima alternatief. Zelf ben je daar 21 jaar geleden gestart met je activiteiten en je bent 15 jaar hoofdredacteur geweest. De mensen om je heen zeggen over je dat jij degene bent die Omroep Castricum groot gemaakt heeft en dat je de drijvende kracht bent achter nieuwe programma's. Meer dan 10 jaar lang heb je op zaterdag radioprogramma's gepresenteerd en commercials ingesproken. En bovendien ben je degene geweest die de stap heeft gezet om tv te gaan maken voor de omroep. De mensen om je heen zeggen over je dat je altijd probeert te vernieuwen en dat siert je. Iets anders dat je doet op vrijwillige basis zijn je activiteiten voor de vereniging Carousel Club Nederland. Misschien is dat wel de reden dat je naar Kogeland bent verhuisd, of niet? Wellicht. We houden het even zo. Voor degene die niet weten wat het is, carouselrijden is een van de weinige teamdisciplines in de paardensport. Ja, toch? In een groep van 12 of 16 rijders voer je dressuurfiguren uit op muziek. Je bent bij de organisatie, lid van het bestuur, je verzorgt de financiën, je ondersteunt de organisatie op allerlei fronten. Al bijna 20 jaar zet je je in voor deze carouselvereniging. Zoals gezegd ben je van origine radiomaker bij de omroep. Later, toen de omroep ook tv ging maken, is daar de presentatie van de talkshow Couleur Lokaal bijgekomen. En dat programma vergt behoorlijk wat voorbereiding, weet ik uit ervaring. En na 15 jaar hoofdredacteur te zijn geweest ben je gestopt. Dat was om plaats te maken voor nieuw bloed en omdat je ging verhuizen naar het mooie Kogeland. Toch ben je daardoor niet gestopt om je tomeloze energie in de omroep te stoppen. Je onderhoudt inmiddels de contacten met andere lokale omroepen. Je leidt politieke debatten in Castricum. En je neemt de leiding bij vernieuwing van de radio. De mensen om je heen zeggen dan ook dat de kans groot zou zijn dat Omroep Castricum nog steeds op het zolderkamertje had gezeten als jij niet was geweest. Nou, is dat toch mooie complimenten. Samen. Als laatste wil ik nog een paar losse feitjes opsommen uit al die activiteiten. Voor de omroep kijk je of je samen met andere omroepen apparatuur kunt aanschaffen en vrijwilligers kunt uitwisselen bij grote filmprojecten. Als er sollicitanten zijn bij de omroep, dan ontvang en begeleid je ze. Je presenteert de sportverkiezingen van de gemeente Castricum. Je doet ook de jaarlijkse oliebollentest. Ja, dat is ook een belangrijk hoogtepunt. Ik hoef niet zelf, hè? En bovendien ben je op de radio te horen met de zomerse 50 en de winterse 50. En als persoonlijke noot wil ik je nog toevoegen dat ik met veel genoegen terugkijk op de filmpjes die je een aantal jaren gemaakt hebt voor de nieuwjaarsbijeenkomst in de gemeente. Een soort jaaroverzicht. Het was altijd heel leuk om te zien en om dat te mogen presenteren. Wat een enorme hoeveelheid activiteiten, Sander. Het is bijna te veel om op te noemen. Daarom wil ik dit deel eindigen met een mooie afsluiter. Ik heb me laten vertellen dat je sinds september van dit jaar weer bent gaan doen wat je eigenlijk het leukste vindt. Namelijk radio maken. Je gaat weer op zaterdag uitzenden en je bent druk bezig om extra cursussen te volgen, zodat je nog professioneler voor de dag komt.
En zo is de cirkel weer rond, dames en heren. Wat je vele jaren geleden in het begin van de omroep deed, ga je nu weer doen. Radio maken. Beste Sander, dan is nu het moment aangebroken dat ik mijn bijdrage stop en mijn collega de microfoon ga geven. Ja, dat is op zich al een hele opgave voor een burgemeester om de microfoon over te geven. Dank u wel, meneer Mans. Wij kennen elkaar overigens best goed, want wij zijn allebei in Noord-Holland-Noord behoorlijk actief in het alcoholmatigingsbeleid, in controle van alcohol en drugs. Dat doen we allebei al vele jaren, zijn we heel actief. En ik... Het is niet zo goed voor dat u het neemt. Nou, dat gaat vooral over de jongeren die niet te veel drinken. Het gaat vooral om het woord te. Dus dat, volgens mij gaat dat hier helemaal goed komen. Bovendien zijn wij in het kader van de corona net heel goed gecontroleerd. Ook daar mijn complimenten voor deze... De plek waar we nu zijn. Ik was hier nog niet eerder geweest en ik zou best wat vaker in het mooie Castricum moeten komen, zag ik. Maar nu over meneer Verschoor, Wester Sander. Ja. Het is mijn eer als loco-burgemeester van Kogeland dat wij elkaar hier voor het eerst treffen. Wees gelijk. Ja, dat is fantastisch. Ik zet even mijn bril op. Ik heb vanmiddag ook een woordje moeten doen en dat was op hele kleine letter uitgeprint. Ik had het wel zelf gemaakt, maar iemand anders ging het voor me printen. Maar dit is op een zeer aangename lettertype gedaan. In de beoordeling van het voorstel van uw activiteit als vrijwilliger voor de lokale media in aanmerking genomen. U wordt daarbij gekwalificeerd als iemand die zich geruime tijd ten bate van de samenleving heeft ingespannen. En anderen heeft aangezet om zich in te spannen voor de samenleving. Nou, meneer Mans heeft, burgemeester Mans heeft daar net een uitgebreide toelichting op gegeven. Maar ook ik onderschrijf het belang van omroepen en politiek. Wij hebben samen best wel een klus te klaren in het naar voren brengen en het bekendmaken aan onze inwoners over hoe processen lopen en welke besluiten er genomen worden en vooral om waarom, de achtergrondinformatie. Dus ik denk dat jullie heel erg belangrijk werk doen. Kogeland is een van de partners in Weef. Wij in West-Friesland. Volgens mij hebben ze daar nog wel een vacature, maar het zou hier natuurlijk heel vervelend zijn als je weggaat. Hij is niet transfervrij, hoor ik. Het is mijn eer en genoegen u te mogen mededelen dat Zijne Majesteit de Koning het heeft behaagd om u te benoemen in lid van de Orde van Oranje-Nassau. En vandaar dat u deze onderscheiding krijgt opgespeld. Van harte gefeliciteerd. Nou, het is werkelijk een prachtige mooie onderscheiding. Een grote medaille met een draaginsigne. Die draaginsigne mag u wel vaker dragen natuurlijk. Dat prachtige mooie kruis helaas niet zo heel vaak. En wie van jullie gaat hem opspelden? Kijk, fantastisch. Ik heb me laten vertellen dat het speldje al open is. Ja. Alsjeblieft. Voorzichtig, Frank. Ja. Daar maak ik nog even waar. Dat mag hier wel. Op het werk? Lekker dik jasje. Ja, nee, ik dacht het al. Maar het is een kruisbeeld. Ik wil wel de bloemen ook aan Frank geven. Ja, Frank. Frank, de bloemen voor jou. Want ook jij deel uiteraard mee in deze feestvreugde. En dan wens ik jullie nog heel veel, vele jaren, veel succes met de omroep met elkaar. En een hele fijne avond. En hier het prachtige Castricum. En dan geef ik de microfoon terug aan burgemeester Mans. Dank u wel. Dank je wel. Leuk om dat zo samen te mogen doen. Dit was het wat mij betreft. Jullie hebben vast nog heel veel andere dingen op het programma staan voor vanavond. Ik vond het in ieder geval leuk en ik vind het nog steeds leuk om hier vanavond bij te zijn. Dus maak er een hele mooie avond van en op naar de 50, zou ik zeggen. Ja, zeker. Ik doe ons best. Dank u wel. Alles goed bij je, Paul? Goed, hè? Leuk dat je er niet zijn. Ja.
Cool, hè? Dat is een kroontje wat je niet moet dragen of zo. Er zit, maar die pak ik zo nog wel even. Je mag deze alleen maar speciaal leven. Je hebt dan een heel personeeltje van je altijd. Ja. Maar de hoeveelheid werk die hier aan ten grondslag lag, dat is enorm. En daarom wil ik toch eigenlijk een heel groot applaus, ook voor degene die het mogelijk heeft gemaakt, dat deze drie heren het welverdiende lintje hebben gekregen. Ilona, gefeliciteerd. Dankjewel.